Kookboek in het Nederlands van Syrisch-Koerdische gerechten. Pottenkeken bij Roshan. Kan je het boek bestellen via mail hamoakram15@gmail.com. Telefoon 0488004294. Ik ben Roshan en gepassioneerd door het koken. De voorbije jaren kookte ik op verschillende feesten. Nu heb ik al deze lekkere recepten samen gebundeld in één kookboek met de hulp van Ria van de Velde. We werkten 1 jaar om tot dit mooie resultaat te komen. Heb je zin om deze keuken te leren kennen en deze lekkere recepten voor je familie en vrienden te maken?